Ook deze dagen gebeuren er bij Tenaat meetingen die na het verzakje van de beheim terug gaswinning. Het staatstoezicht op de mijnen het jaar erom dat het terug het barje naar gas grote kans is op beheimdelgong in de Waadzee. Staatssecretaris Hans Veilbrief zegt daar toch geen oren op je als het net verliezen van de vergunning. Nou ja, we hebben een rapport liggen waarbij blijkt dat de zeespiegel op de Waddenzee sneller stijgt dan verwacht. En dat betekent dat de wadden verdrinken eigenlijk. En als je dan gaat boren in die wadden, zakt de bodem. En dan krijg je een dubbel effect en dan verdrinken de wadden. Dat willen we natuurlijk voorkomen in dat gebied. En dat is de reden dat de toezichthouder zegt, doe het niet. Het voorlopige besluit van de staatssecretaris zwaar het hier op straat en internaat voor verromming en zo nou en dan ook wel voor wat verbazing, als mensen het nog net yet hebben. Het proces van de iergaswinning maakt de mensen wel wat iergasmoe. Nou, ik denk dat het dorp een beetje worden is van gaat het wel terug, gaat het net terug. Kom eens een keer mijn besluit. En de mening van Tenaat is bekend, geen bij Brian. Nou, ik denk dat het helemaal niet terug is. Dat is de bedoeling. Want? Zoals die trek een beetje, hè? Het is nog eens weer uitgesteld, maar ik denk dat het oer is. Je ziet de ellende van die mensen in Greens en die, dat had ik nog net opgelost. Die mensen lieten zich gewoon in de keel staan. Dus dat is alleen maar goed dat het net terug gaat. Ik loop pas als echt definitief de handtekening ondersteund van het gaat net terug. Dan loop ik het, net jeder. Dit is een voorlopig nee. Ja, want wat kan u doen besluiten om dan toch weer die gaswinning toe te staan? Stel dat SODM zou zeggen, ja, bij heel weinig gaswinning gebeurt dit eigenlijk niet, is er eigenlijk geen effect. Ja, dan zou ik het kunnen toestaan, maar voorlopig ziet het daar niet naar uit. De naam hoe je het net voor uw microfoon reageer, zo hoor je het bij de volgende verklaring. Het is op dit moment onduidelijk wat het ministerie van ons vraagt. We gaan ervan uit dat dit langlopende vergunningsproces binnen het wettelijk kader wordt afgerond, onder voorwaarde dat de Waddenzee geen nadelige effecten ondervindt. Er is dus nou weer uitstel. De vraag is en bloot of dat afstel wordt. Hier is het laatste woord in elk geval nog net hoe zijn.